heeft wat te vertellen. Maar uiteindelijk moet ik hem feliciteren voor de steun, begrip en alles wat hij gedaan heeft dit jaar. Ondanks de periode die minder was, bij hem zelf ook. Maar mannen, laten we nou eerlijk zijn. Het is de jongen die GDC hard heeft, die jongere spelers goed op zijn plaats zet, die coacht van achteruit. Soms gaat hij door, slaat hij door, dat moet hij niet doen. Volgend jaar is een andere competitie. Dan zou hij waarschijnlijk geen tijd hebben om tijdens de wedstrijd zijn mond te laten spreken. Dan moet hij met benen doen. En dan hoop ik dat hij met zijn gewicht wat aan het doen is. Jean-Pierre, onze aanvoerder en penalty-winnaar vandaag, Jasper Somsen.